En maak je machine. Het is glad als je sniert, dus we gaan heel rustig rieden. Komt vers goed. Doei. Natuurlijk komt goed. Ja. Wat zou erin zitten, jongens? Is dat van Sinterklaas kregen? Nee, van juf. Oh, van juf. Een horloge? Ja. Wat mooi. Een vlinderhorloge. Die is toch wel heel vet. Aan elke kant hier de beest waar in. Dus je met je zij uitknipt. Ja. Aan elke kant. 2 euro per kant. Ja. Dus het hinder hier 4 euro. En ik, dan kan je wel beter luisteren. Oh, wat dom. Ja, nog is het 6 en hinder me 4 euro. Had hem dan net rond. Doe maar Nee, doe wat. wat. Hier doet het wat terug. Nee. Waar is die surprise weer?